Goedemorgen aan iedereen die kijkt. Ik heb eigenlijk een boodschap of gewoon iets waar ik het over wil hebben. Alleen het is al erg vroeg op de ochtend natuurlijk. Het is 7:15. Ik heb wel goed geslapen. Dus ik weet wat ik zeg als ik zeg dat Fana Events er veel te makkelijk van uitgaat dat ik een macho wil of zo. Of dat ik me daartoe aangetrokken voel, maar dat is niet zo. Macho past helemaal niet bij me zoals die sukkel van een Bijleveld. Ik ben veel te nuchter en veel te verstandig voor zoiets. Eigenlijk heb ik er ook nooit naar gezocht. Eigenlijk zoek ik veel liever een schattige nerd of zo om mee op te trekken. Of gewoon iemand om 's avonds mee in bed te liggen en die gezellig met me is. Eigenlijk gewoon nog gezelliger. Dat vind ik veel prettiger. Die stomme macho vind ik eigenlijk 3 keer niks, want het past niet zo goed bij een nuchter iemand als ik. Macho, ik ben zelf de grootste macho, hè? En als je het mannetje wil spelen, dan kan ik dat zelf ook wel. Nee, ik zoek eigenlijk iemand die gewoon leuk is. En ik heb het over echt leuk en aantrekkelijk. Macho is gewoon mijn ding niet. Maar mensen gaan ervan uit dat vrouwen erop moeten vallen, maar dat is het helemaal niet. En eigenlijk zoek ik gewoon een hele leuke man. Dus nee, macho is het nooit voor mij geweest. En was het vroeger ook al niet, maar dat kon ik nooit bij ze kwijt, want ze wilden nooit naar me luisteren, stom en seksistisch zoals ze zijn. Eigenlijk zoek ik iets wat heel leuk is. Misschien wel een nerd of een metalhead. Maar niet zo'n stomme macho. Daar vind ik helemaal niks aan. En ik wou dat ze naar me geluisterd hadden, want nu is het gewoon stom. Alleen die mannen vallen niet op mij, omdat ik irritant ben en een grote mond heb. Tenminste, dat is wat ze beweren. Maar eigenlijk zaten ze zelf gewoon veel te fout. En misschien val ik ook wel op een toverpagan, maar dat moet ik nog voor me houden. En wat er nog meer aan de hand is, tja. Die macho hoeft van mij niet zo nodig. Want daar vind ik gewoon geen bal aan. En dat moest ik even kwijt op de vroege ochtend.